meneer. Hallo. Zeg je ook hoi? Zeg maar hallo. Hoi. Hé? Wat is dat dan? Ik was het net even aan het bekijken. Ja. In het voorbijrijden zei je kilometers maken, maar het schiet niet echt op, hè? Nee, niet helemaal hè. Maar dat maakt niet uit. Dat heeft met de leeftijd te maken, snel afgeleid. Ook dat en alles ontdekken en dat soort dingen, ja. Dus, Hoe oud is hij? 2,5. En hoe heet hij? Dani. Dani. Ja. Hallo Dani. Hallo. Zeg je wat? Hey. En jullie wonen in het dorp? Nee, mijn ouders wonen... Ja, ik ben er wel opgegroeid, maar ik woon 1 dorp verder. Oostrum. Oostrum. Ja. Hey. Ja, kijk, nou begint hij te ontdooien. Ja. Ja, hij was net al een welkomstcomité aan het doen, iedereen gedag zeggen en zo, maar dat verschilt per moment. Oh, dat verschilt per moment. Ja, Maar is wel, volgens mij wel een vrolijke knaap, of niet? zeker, zeker. Ja, je bent wel vrolijk hè? En En een lief kindje ben jij. waarom heb je voor Dani gekozen? Voor de naam dan, hè? Ik wou net zeggen. Nou ja, omdat ik het een mooie naam vond. En hij is half Cubaans. En ik was fan van een reggaetongroep en die heette Jumil Idani, dus vandaar. En ik dacht, als hij zelf Dani niet mooi vindt, kan hij er nog altijd Daan van maken. Dus dat is een beetje... Maar half Cubaans. Ja, Hoe was het om op te groeien in Geisteren? leuk. Veel bos, veel natuur. Hoi. Hallo, Hoi. Duimke terug. Die ken jij hè? Ja. Ja? Ja, ja. Die meneer heeft vroeger nog ooit op mij gepast zelfs. Nee, wat leuk. Ja, dus... En hoe lang ben je al weg uit het dorp? geen idee, 20, 30, nee ja, 25 jaar of zoiets, 20, 25, ik weet niet precies eerlijk gezegd. Maar je zat natuurlijk in je jeugd, zat je dus veel in het bos. Want bos is hier Ook, genoeg. ja, en toen was dit ook nog allemaal bos zeg maar en hier zat een heuvel en een land erachter en ja, wij speelden wel veel buiten, dat klopt. Ja. Je ouders zijn nooit weggegaan uit Geisteren? Nee, dat zullen ze ook niet meer doen denk ik. Nee? Nee. Gaat wel goed met ze? Nu wel weer redelijk ja, veel gezondheidsproblemen gehad, maar dat gaat gelukkig wel goed. Dus, dat zeg je hè? Broers en zussen nog? 1 zusje heb ik. Ja, die is gewoon volwassen, zeg maar. Dus Ouder of jonger? iets jonger. Iets jonger. Ja. En die woont ook in de buurt? Die is naar Neerkant verhuisd. Oké, dat is iets verder, maar niet... Een niet... half uurtje, dus Ja. dat valt ook wel mee. Dus ja. Ja. Luc en Lin zijn naar Neerkant, hè? En nou weet ik dat hij Dani heet, maar hoe heet jij? Suzanne. Suzanne. Ja. Suzanne. En wat doet Suzanne in het dagelijks leven? Nou, op het moment niet te veel, maar daar kunnen we beter niet over. Ik ben eigenlijk supply chain engineer van beroep. Help me even, wat doet een supply chain engineer? Eigenlijk ja, zeg maar in een productiefabriek en dan het verbeteren van processen. Oh, oké. Oké. Dat was wel wat ik altijd heb gedaan. Ja, ik ken iemand die dat ook doet, min of meer. Maar dan ben je wel een creatieve geest. Want als het goed Op is, zich, het ligt er al aan op welk vlak inderdaad. Dus, ja. je verzint oplossingen, toch? Ja. Dus op dat vlak kan ik wel creatief zijn, ja. En eigenlijk zorg jij ervoor dat het bedrijf waarvoor je werkt uiteindelijk ook weer misschien wel heel veel geld kan uitsparen. Doordat jij... Dat is wel het idee meestal, kostenbesparing. Ja. En meer efficiëntie, dat soort zaken. Dus, Betekent dat ook wel eens soms dat je dat door jouw efficiënte ideeën, dat misschien dan soms ook banen van mensen op de tocht komen te staan? dat kan soms wel. Ja.
Is dat een dilemma waar je Voor wel mij moet- soms wel, ja. Lijkt me heel lastig. Zeker als het in mijn optiek niet efficiënt is, dan zou ik er niet zo snel voor kiezen. Maar ja, als het echt efficiënter is, kijk, als ik het niet doe, doet iemand anders het. Dus ja, dan is het gewoon zoals het is, zal ik maar zeggen. Maar En hoe word je leuk dat? is het niet. Supply chain engineer. Ja, was dat toen je Toerisme vroeger hier studeren. door het bos rende in Gijsteren, was dat al jouw meisjesdroom Nee. van... Nee? Nee, ik heb toerisme gestudeerd. Dus, en dat was qua werk niet echt iets. Er was niet veel in te... Oh, je gaat me toch niet opeten, hè? Heb je honger? Hè? Dit is Dani's manier om te die zeggen niet van... helemaal Mama, op. ik wil wel een vorkje gaan prikken. Ja, dat zou kunnen, ja. Het is bijna etenstijd. Dus, 12 uur geweest. Hè? ja. Nee, maar ik heb toerisme gestudeerd. Dus, Heb je altijd veel gereisd? Of willen reizen? veel willen reizen. Ik heb ook best veel gereisd, ja. Was je een backpacker? Ja. Ja, ik had wel een backpack bij me, maar... nee, ik was op zich wel een backpacker, denk ik, ja. En alleen gereisd veel, dus... Was dat vroeger al? Dat je het gevoel had, ik wil wat van de wereld zien? Ja, ik weet eigenlijk niet precies wanneer dat begonnen is, maar... ik denk zo rond de 15 of zo. Wat is Denk de ik. mooiste plek waar je ooit geweest bent? Ja, dat kan ik niet zeggen, er zijn er wel meer. Maar ik vond Myanmar vond ik wel heel erg speciaal. Ah, Dus die mensen waren ook nog heel, ja, de toeristen waren daar nog niet zo heel erg. En ja, plekjes met, ja, zeg maar, tempels met fresco's en zo, waar je normaal gesproken al geen foto's meer van zou mogen maken. En je mag overal in nog en dat soort zaken, dus dat is wel interessant. je mag overal in, maar het is niet zo makkelijk om het land binnen te komen. Nee, ja, via een vlucht ging dat wel. Oké. Ja. Maar je moest zeg maar binnen de grenzen blijven, want als je zeg maar aan de rand kwam, dan kon het heel wat gevaarlijker zijn. Kom maar. Gooi deze kant op. En wat heeft het meeste indruk op jou gemaakt in Myanmar? Ja, dat is een goeie. Het landschap of de mensen? Ja, de combinatie denk ik. Het eten, de mensen, vooral ook de mensen. Mama heeft geen koekje bij zich, hé. Hè? Zijn Ja, de zo'n mensen daar boterhammetje. nog puur? Ja, dat denk ik wel. Alleen het is natuurlijk ook wel zo, in al dat soort landen ja, hebben ze ook de toeristen nodig om geld te verdienen. Dus ja, in die zin, hoe puur is het dan echt? Maar ja, goed. Dat... Is er nog misschien stiekem een hoop bij jou dat je ooit nog eens een keer toch in die branche je draai kan vinden? nee, Heb je een beetje afgesloten? dat heb ik al afgesloten, ja. Ik heb er ook nooit in gewerkt, dus wat dat betreft is dat ook niet echt meer een optie, denk ik. Maar, Nou goed, wat dat betreft is het ook het levenspad vaak ondoorgrondelijk. Hè? mhm. Je kunt wel iets leren, maar hoe het dan uiteindelijk gaat lopen, Dat weet je nooit, nee. dat weet je nooit. Oh, kijk! Ja, dat kan je wel, hè. En deze hadden we vanmorgen geleerd. Weet je die nog? Kan je die nog? Nee? Niet meer? Dani denkt van, ik ben geen circuspaard. Nee. En wat vindt Dani lekker om te eten? Eten. Wat vind je lekker? Wat vind je lekker? Pasta vind je lekker. Pata. En ijsje ook. Hè? Chocola. Maar hij kan ook wel gezond eten, dus dat scheelt. En is Dani ook, vindt hij knuffelen met mama ook leuk? Wel hè? Is het wel een beetje een knuffelbeer? Jawel, gelukkig Ja? wel. Kijk. Hè? Ga je nou weg? Ja, nee, hij snapt het wel. Goed dan? Ga naar mama. Goed dan? Naar mama. Dikke knuffel. Doe mama een kus voor jou. Oh. Dani is alles voor mama? Alles. Alles. Mijn allerde alles, ja. Daar zal ik voor vechten. Maar het is een, Suzanne, het is een knappert. Dat wordt nog een hartebreker. Ja, dat zou kunnen. Maar ik probeer hem zo op te voeden dat hij niet zo'n hartebreker wordt, hè.
Dat je gewoon een lieve vriendje wordt. Oké? Dan gaan we proberen. Dus. Proberen, er alles aan doen en dan hopen dat het goed komt. Juist.